Simmerwarmte, simmerwaar en het wiertjoertje in grauw. En we hier of ze uit en terug nog eens een licht koeltje om even het wetter op te gaan en te zielen. En hoe die wettersport sprutsen, ik had het advies dat iedereen van het wetter aan had van vannacht of meneer Petit. Want morgen komen er flinke buien dus kant op. Dus ik begin met Joen en vannacht. Joen is het nog warm, 23 tot 24 graden. Dan haak ik het om 8 uur in. En dan heb ik het waarschijnlijk droeg. Ja, er is wel wat bewolking, maar er is Joen ik nog wel zinnen. Vannacht ik een hege temperatuur, 16 tot 18 graden. Een net al te sterke wind, is net heel en al weer. Matig, uit het oosten en het zuidoosten waai. En die wind in het watergebied wel eens vrij krachtig wijzen. Dan zetten we terug naar Monudai. Dat wordt een dag maar, eerst nog wel wat zinnen, eerst ik nog wel de bewolking, maar dan komen die buien, met name in de midden en in de joentijd. En het is soms zwieren buien, zwieren tonger, wetteroerlijst, zwieren windsteden en komen ze op hagel. De temperaturen binnen morgen weer heeg, zijn 24, 26 graden op het Vestloon. Misschien nog wel een graadje heger, in de kustgebieden 23 of 24 graden. En de wind nog altijd naar het zuidoosten, noordoosten waai en die is matig. En let erop het dag, draait de wind wat meer. Ja, dan denk ik naar het zuiden en het zuidwesten. We zeggen vooruit. Op vrijdag, sneeuw en sneeuw. Temperaturen noemen bij de 21 of 22 graden hinnen. En dus warme dagen. Maar ik buig waar. Ja, op vrijdag stevige buien, zwieren buien mooi op een soort plak, een wetteroerlijst. Sneeuw een buiken. En sneeuw is het weer wie het waar. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.